Vrijdagavond werd de eerste training walking voetbal, oftewel wandelend voetbal, gehouden op Sportpark de Vloed van SV Merselo. En dit gebeurde met een demonstratiewedstrijd van VVV All-Stars. Voor het zover was, opende voorzitter Henriette Maas met een hartelijk woordje aan alle aanwezigen. Nou, dit is echt een ongekend succes en eigenlijk ook voor ons een onverwacht succes. Vorig jaar hebben wij een eerste mail uitgezet naar al onze leden vanaf een bepaalde leeftijd, onze jonge boys zullen we maar zeggen. Waarin wij vroegen van, goh, wie heeft er belangstelling om mee te gaan doen aan walking voetbal? Daarna uitten diverse sprekers hun enthousiasme en gaf wethouder Anna-Thiele aan trots te zijn dat echt iedereen mee kan doen en dat deze sport voor iedereen toegankelijk is. Hier staat een trotse wethouder en waarom? Omdat wij als gemeente als een van de allerbelangrijkste pijlers, ook in ons nieuwe coalitieakkoord, waar ook Theo aan heeft meegewerkt, inclusiviteit een heel belangrijk thema is. En inclusiviteit betekent dat iedereen gewoon mee kan doen. Van jong tot oud, en dat laat ook deze voetbalclub hier vanavond zien. Dat het voor iedereen toegankelijk is en iedereen mee kan doen. Deze sport is voor iedereen bedoeld vanaf 60 jaar. En met iedereen bedoelen we letterlijk iedereen. Dat gaat om dames en heren, maar het gaat ook om mensen met een handicap of mensen die al een operatie achter de rug hebben. Maar ook als je last hebt van Parkinson, dus of je nou een hartinfarct hebt gehad. Of je hebt een kunstknie of een kunstheup. Je bent van harte welkom. De bedoeling is namelijk om weer gezond met je lijf bezig te zijn. En dat kan dus bij iedereen. Nou, dus mensen die denken, ja, maar ik kan toch niet meer vooruit op zo'n veld. Wij zeggen, kom het eens een keer proberen, je bent van harte welkom. En toen dat spel gaan beginnen. Alhoewel, eerst werden de spelregels uitgelegd en ook een warming-up stond op het programma om blessures te voorkomen. Knieklachten, niet te gek. Vroeger toen ik nog jong was. Ja. Uiteindelijk ging de echte demonstratiewedstrijd van start. 6 tegen 6 op een veld van 40 bij 25 meter. Geen keeper, geen hoge ballen en rennen is verboden. Maar of men zich daaraan hield? Nee! Oh, stil aan. Ik ben je handen aan mij. Oké, goed. Nou, dat is hem op, ja. Hey! Gaan! Walking voetbal is de snelst groeiende sport van Nederland. Het is een wandelsport waarbij mensen die vroeger wel of niet aan voetbal hebben gedaan, weer opnieuw beginnen met sporten. En dat is walking voetbal, dus de naam zegt het eigenlijk al. Het komt oorspronkelijk uit Engeland en hoeveel jaar het precies geleden is weet ik niet, enkele jaren, dus het is nog niet zo oud. Het is het eerst overgenomen door een aantal eredivisieclubs in Nederland, waaronder VVV All-Stars, waar tegen wij vandaag mogen voetballen. En daarna is het overgewaaid naar de amateurclubs. De naam De Mas, wat betekent dat? Nou, dat hebben we te danken aan Herman Zegers, ook de initiator hier om de groep bij elkaar te krijgen. De Mas is de Merselese Altsterre. Ik kan het niet allemaal goed uitspreken, want ik ben Brabantse van oorsprong, dus mijn Limburgs is niet optimaal, maar daar staat het voor. Dus het zijn de uit Merselo, iedereen bij jullie op de zender verstaat het natuurlijk, maar uit Merselo de oude sterren. De Merselese Altsterren zijn blij dat het startsein is gegeven, dat er al veel aanmeldingen zijn, maar ze verheugen zich op nog meer leden. Want je hoeft niet uit Merselo te komen om bij Merselo lid te zijn van de Mas. Je mag overigens ook nog altijd als je jeugd bent of denkt van ik wil mijn voetbalcarrière weer oppakken nog bij de senioren. En dan ben je van harte welkom als lid.